Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer iemand met passie voor circulaire economie. En wie is er bij mij aangeschoven? Lijn Tange, een echte Zeeuw. Ja, Lijn, waar ben je geboren? In Ierseke. En in 1979 naar Terneuzen toegekomen. En wat ben je toen in Terneuzen gaan doen? Nou, mijn schoonvader werkte bij Douw. En op die manier ben ik eigenlijk bij Douw in 1979 gestart. En daar heb ik tot 1993 in het laboratorium en in de plant gewerkt. En vanaf 1993 ben ik overgegaan naar een klant of een leverancier van Douw. Dat was in die tijd Broomchemie. In 1993, die moesten een nieuwe fabriek bouwen. En die zochten toen een procesprojectingenieur. En dat was in die tijd voor mij een hele uitdaging. En ik werd toen aangenomen zonder één brief te hoeven schrijven. Dus dat was echt een mooie tijd om toen van Douw naar een fabriek toe te gaan, waar nog gewoon eigenlijk alles pioniertijd was. Ja, en Broomchemie, waar is die gesitueerd zo'n beetje? Die zit in Terneuzen, eigenlijk onder de Sluiskilbrug. Ja. En die is naar Terneuzen gekomen in 1977. Ja. Dus die zit alweer 40 jaar hier in Zeeuw-Vlaanderen. En het is een Israëlisch bedrijf. Ze halen hun broom uit de Dode Zee, een natuurlijk product. En het wordt eigenlijk via schepen getransporteerd naar Antwerpen. En dan komt dat eigenlijk naar Terneuzen toe. En daar worden dus eigenlijk allerlei producten die broomhoudend zijn. Voorbeelden daarvan zijn bijvoorbeeld medicijnen. Ja. Op het ogenblik met de corona, medicijnen waar broom in zit. Kinderen, antihoestmiddelen, maar ook uiteraard brandveiligheid. Ze produceren vlamverdragers, wat onder andere bijvoorbeeld in piepschuim zit. Ja, helemaal goed. Zeg, en vorige week kreeg ik bij het Zeeuws-Vlaams Advertentieblad een prachtig blad. Ja, vooruitgang door vernieuwing. Ja. Ja, en daar vond ik een heel leuk artikel in. Je hebt er toevallig net een pennetje bij gelegd. Ja. Laat maar even zien als je wil. Ja. Actief bijdragen aan de circulaire economie. Goed, nou, geweldig. Maar we kunnen heel lang vertellen, maar er is ook een heel mooi animatiefilmpje. Hè? Zullen we er even naar gaan kijken? Nou, dat animatiefilmpje dat komt aan het einde van onze presentatie. Oké. Nou, dan gaan we nu verder met Frans Timmermans. Ja, we hebben eigenlijk... Als je Europa bekijkt en je bekijkt Nederland, dan kun je eigenlijk zeggen dat in circulaire economie Nederland voorop loopt. En waarom en hoe het komt, ik weet het niet. Maar je ziet alle grote bedrijven en de Europese Commissie, zie je eigenlijk mensen terug die uit Nederland komen en die dus eigenlijk een hele sterke drive zijn voor de circulaire economie. Nou, we hebben allemaal geluisterd naar Frans Timmermans en alle acties die in Nederland voor de klimaatakkoorden eigenlijk zijn onder andere afkomstig van de grote push van Frans Timmermans. Oké. Zeg, en nou heb jij een schitterend project gestart. Leg uit. Ja. Hoe heet het project? Polystyreenloop. Het is een project wat eigenlijk al heel lang loopt. Dus ik ben in 1993 bij Broomchemie aangenomen. Nu uit Shell Terneuzen. En vanaf 1997 kwamen ze erachter. Eigenlijk al heel lang voordat wij van recycling en circulaire economie gehoord hadden. Waren er mensen in Israël die toen al dachten van Lijn die moet iets gaan doen voor broom terug te winnen. Okay. En ik ben er al in 1997 mee begonnen, onder andere met plastic afval afkomstig van elektronische apparatuur, tv-kasten bijvoorbeeld. En dat was eigenlijk al een van de starten voor broomrecovery. En dan in 2000 is eigenlijk ook Shell Terneuzen al volop bezig geweest met ze verkochte broom. En dan de klant had dan een afvalstroom die broomhoudend was. En die werd dan weer teruggenomen om weer terug nieuwe grondstoffen en producten van te maken. Maar hoe krijg je nou die stakeholders bij elkaar? In wat voor verband werken jullie dan? Dat werkt als volgt. Omdat ik eigenlijk bijna 23 jaar in die associaties in Brussel van allerlei verbanden, die dus in de vlamverdragenverbanden, maar ook piepschuimverbanden, dat zijn eigenlijk allemaal organisaties. Plastic Europe is een verband. En omdat ik al die jaren daar gewerkt heb, ik ben ook voorzitter geweest van een van die associaties, kende ik eigenlijk de hele waardeketen. Okay. En een van de dingen die ik geleerd heb, je kunt niks alleen. Nee. Dus als je iets wil doen, dan moet je het met z'n allen doen. Nou, de start van dit project van Polystyreenloop, je hebt er niet één nodig, maar altijd minimaal twee. Okay. Dus
ik kwam nog iemand tegen die minimaal dezelfde passie heeft als ik. Jan Noordegraaf, die tijd van Simbra. En we zijn toen met z'n tweeën, eigenlijk in 2015, herstart om te zeggen van we gaan iets doen. En het idee van een coöperatie op te richten kwam van de Rabobank in Utrecht. Aha. Dus ook bij de Rabobank, want de Rabobank zelf is ook een coöperatie. Ja. Dus wat is er eigenlijk gebeurd? Wij moesten een financiering hebben van het project. Ja, wij zijn ook maar armlastig mensen, dus wij moesten op die manier eigenlijk aan geld komen. Nou, de coöperatie, zei de Rabobank, dat is een ideale gelegenheid. En we hebben vandaag, aan de dag, hebben 74 leden en supporters. En die hebben bijna 4 miljoen euro ingelegd. Oké. Ja, uiteraard niet voldoende voor een totaalproject van bijna 15 miljoen. Dus 15 miljoen kost de hele fabriek euro aan geld? plus Ja. de opstart. Ja. Zo. En dan het andere gedeelte, dat komt dankzij de provincie. Provincie Zeeland die heeft 1 miljoen euro subsidie voor de XPS-plaat. Dus dat zijn de blauwe platen van Dow en de groene platen van BASF. Oké. Die moeten een speciale bewerking ondergaan, omdat er in het verleden freon in gebruikt werd. Oké. Ja, dus even kijken, waar was ik? Ja, dus bij de dingen, de financiën. De financiën. Ja, de financiën, Ja. die was je aan het benoemen, dus 15 miljoen euro. dus we hebben maar van oorspronkelijk was het 7,5, hè? Kun je dat ook even toelichten? Ja. De eerste opzet was dat dus de fabriek op het terrein van IJssel Terneuzen zelf gebouwd zou worden. Oké. Maar daarna, omdat de coöperatie zo groot werd, is er beslist dat we dus een stuk terrein van IJssel mochten kopen en dat we zelfstandig de hele fabriek zouden bouwen. Oh ja. En dat hebben we toen besloten. Toen is het hele proces opnieuw gelopen. En toen hebben we 2,7 miljoen euro subsidie gekregen van de Europese Unie. En we hebben 1 miljoen euro van de provincie Zeeland Oh ja, gekregen ja. voor die blauwe platen. Oké, te mogen verwerken. Dat waren de geldzaken, maar hoe zit het nou technisch in elkaar, het gebeuren? Kun je daar even iets van zeggen? Jazeker. Polystyreenloop zelf is eigenlijk een coöperatie, maar het is een totaal systeem van de inzameling tot en met in feite de verwerking ervan. En ik zal even laten zien hoe dat werkt. Dus we hebben verschillende soorten schuim. Ja. Dit is dus het gewone piepschuim, isolatieschuim, wat dus door Nederlandse bedrijven die ook bij ons lid zijn geproduceerd wordt. En dan hebben we hier een oplosmiddel. Aha, En dit ik zie oplosmiddel... hier een naam op staan. Ja, dus de technologie die we gebruiken heet Creasolve. Creasolve, ja? Ja. En dit is dus een voorbeeld van het Creasolve. En dan moet je je voorstellen, dit materiaal is 15 kilo per kubieke meter. Ja. Nou, als je dat dus moet verschepen, dat is niet handig. Nee. Dus dat wordt eerst gecompacteerd. Ja. Op pallets wordt dat gewoon op een vrachtauto van 23 ton verscheept naar Terneuzen. Daar wordt het geschredderd en dan gaat dat gewoon zo, in principe, Een stukje, als... Kijk. Dit is de goocheltruc. Ja. Ja, het lost mooi op nou. En dan is het daarna nog een keer roeren. En dan heb je dus een volledig schoon proces. En dan kun je dus in feite met dit proces... En daar hebben we een kijken. schema van, hè? Ja, Oké, Ja. dan kunnen we even kijken op het aan de schema. hand van het schema. Ja. Ja, nou, we zien het. Ja. We Dus je beginnen moet- links. Ja. Ik zie daar 60 jaar staan. Ja, je moet je voorstellen dat dus het piepschuim wat dus in de huizen gebruikt wordt, dat heeft dus door de jaren heen enorm veel energie bespaard. Dus als iemand vraagt van wat bespaart kunststof, nou dit is een toepassing. Vroeger gebruikten we 3.000-4.000 kubieke meter gas. En tegenwoordig in de nieuwste passieve huizen kunnen ze met 500 of 0 kubieke meter aan gas kunnen ze in feite rondkomen. Ja, en dan het tweede blokje. Ja, en het tweede blokje, dat is dus het materiaal inzamelen. En we hebben dus 2 soorten materiaal, het piepschuim en dan het styrofoam. Het piepschuim dat mag gecompacteerd worden en het styrofoam niet, want er zit dus het freon in. Oh ja. En het gecompacteerde materiaal, dat komt dus naar polystyreenloop in Terneuzen. En daar wordt het dus opgelost, zoals hier. De vlamvertrager lost op en het piepschuim lost op. En dan daarna wordt het een antisolvent toegevoegd. En dan kun je dus de vlamvertrager, waar de broom in zit, en het piepschuim en het polystyreen uit elkaar scheiden. En dan wordt het polystyreen gedroogd. En daar krijg je dus gewoon het granulaat van. En de broomhoudende afvalstroom, die gaat naar IJssel Terneuzen. En die heeft dus een broomterugwinningsinstallatie staan. Die is in 2002
is die gebouwd. En die kunnen dus de broom terugwinnen. En die maken daar weer een nieuwe vlamvertrager van, die in dezelfde toepassing weer terug zit. Dus dit is het nieuwe piepschuim. Ja. Daar zat de oude vlamvertrager in. En dat wordt dus hier weer terug gebruikt. En dat Dus is, je hebt zowel de polystyreen is een cirkel die gesloten is, als wel voor de broom een cirkel die gesloten is. Ja, nou, dat is fantastisch. Hoeveel keren heb je dit verhaal al verteld, maar dan in het Engels? Sinds 2015 en dan vooral eerst binnen je eigen bedrijf. Ja. En dan op de associaties om de mensen dus te vertellen van ja, we moeten echt iets gaan doen. Ja. En ja, als je ziet in die afgelopen 5 jaar, Ja. je moet het vaak vertellen, maar dat is niet zo erg. Maar het is soms inderdaad niet eenvoudig. Nee, en moet je het ook wel eens in het Duits doen? Ja. Nou, weet je wat ik probleem had, Lijn? Dat ging bij mij veel trager, want vanuit het Engels moest ik het in het Duits vertellen. Ja, nou ja, dat Zo klopt. in mijn hersenen dan, Ja, hè? ja. Nou, we hebben een supporter in Duitsland, BASF. Ja. En die helpen ons Ludwigshaven. geweldig. Ja, en Ludwigshaven. Dus dat zijn onze raad en daad en hulp tot en met. We hebben ook een levenscyclusanalyse moeten doen om te kijken of dit proces nou beter is als verbranden. Oh ja. Allemaal door BASF gedaan en allemaal betaald en dat door een onafhankelijk instituut. Ja. En er blijkt dus dat dit proces 50% CO2 minder uitstoot dan bijvoorbeeld gewoon verbranden. Oh, dat heb ik nog niet gevraagd volgens mij, maar hoe vernietigen ze nou het materiaal? Kun je daarin? Op dit moment zijn er verschillende, dus op dit moment wordt het vaak weggemengd. Oh ja, voor die paaltjes is niet? Nee, gewoon letterlijk wegmengen. Dus dan wordt het gewoon gemalen en dan gaat het met brandbaar afval naar verbrandingsinstallaties. Okay. Ja. Als je het als zelfstandig materiaal op dit moment in Duitsland aanlevert, dan vragen ze hier €1500 per ton. Okay. En zelfs de blauwe plaat wordt daar 2500 tot 3500 euro per ton moet het verbrandingskosten opleveren voor de verbrandingsinstallatie. Ja. Nou, dat is de reden waarom ze dolgraag hebben dat wij die fabriek bouwen. En wij hebben dus ook leden in Duitsland. En die zamelen nu al dit materiaal in om klaar te zetten als wij straks een 3000 ton van dit piepschuim in feite kunnen verwerken. De demonstratiefabriek is om de economische en technische haalbaarheid te bekijken. En als dat eenmaal goed is, dan kunnen we dat verder uitrollen. En dan kunnen we een fabriek van 200.000 ton totale capaciteit zou je kunnen bouwen. Nou, die hoeveelheid is beschikbaar. Als wij fabrieken van 10 tot 20.000 ton zouden kunnen bouwen de komende 10 jaar. Want dat materiaal dat wordt steeds de komende jaren meer en meer. Ja. Dus het zal nog een aantal jaren duren voor we die doelen halen. Okay. Maar wij verwachten dat er de komende 10, 15 jaren een aantal fabrieken bijkomen. Ja. We hebben ook een verplichting. Dat was de pledge, dus dat was van de Europese Commissie, dat er in 2025 al 10 miljoen ton plastic gerecycleerd zou moeten worden. Okay. Ik denk niet dat ze dat halen. Nee. Als ik zie dat wij al 5 jaar bezig zijn om zo'n fabriek te doen. En in Nederland zijn we met nog een fabriek, Ionica, 2 fabrieken die dit proces doorlopen. Het is een langdurig proces waar je beste eigenschap geduld moet zijn. Ja, ik heb net gezien dat ze ook al een keer in deze opname het gebouw hebben laten zien. Maar wie gaat er allemaal jullie helpen om het te bouwen en te doen? Ja. Welke bedrijven heb je gekozen? Ja, uiteindelijk ben ik toch een Zeeuw. Net zoals met de provincie Zeeland, Impuls Zeeland ons geholpen heeft om dus die miljoen subsidie te geven, hebben wij ook als doel om zoveel mogelijk met Zeeuwse bedrijven te werken. Dus we hebben H4A, die bouwt het gebouw. We hebben KWS, die heeft de toegangsweg en de asfaltering gedaan. We hebben Engie die de hele coördinatie doet. Dus we zorgen eigenlijk voor al zulke soort werkzaamheden dat zoveel mogelijk in Zeeland blijft. Okay. We gaan straks ook kijken voor stagiaires van de Hogeschool Zeeland. Dus we hebben straks ook 8 tot 10 mensen nodig om de fabriek te opereren. Dus het is ook van belang dat we straks in Zeeuws-Vlaanderen of in Zeeland 10 mensen kunnen vinden die enthousiast genoeg zijn om zo'n opstart. Volgend jaar in april willen wij draaien. Dus wij moeten april 2021 draaien. Ja, en wij willen in feite vanaf september willen wij gaan kijken voor mensen die kunde en vooral enthousiasme hebben om hier in feite een bijdrage te leveren aan een circulaire economie. Nou, hier toch zitten, welke opleidingen, ervaringen moeten die mensen hebben? Wat zoek je?
operators. Dus ervaren operators die relatief zelfstandig kunnen werken. Ja. Omdat ze in ploegen werken. We werken samen met ICL, maar in principe is de fabriek die 's nachts in feite met één man bedreven kan worden. Dus je wil toch mensen hebben die een bepaalde kunde en ervaring hebben. Oké. Dan heb je ook nog een prijs gewonnen, hè? Ja, dat klopt. Vertel, want ik weet het al, maar vertel eens aan de kijkers. Ja. In Nederland hadden we een prijsvraag, dat liep eigenlijk al een half jaar. En dat heette de Blue Tulip Award. En die Blue Tulip Award die wordt gegeven aan de technologieën en de bedrijven die dus dit jaar de grootste bijdrage leveren aan de klimaatchange-beperkingen. Dus wij hebben En wat stond er dan in het juryrapport? Ja, het lijkt in het juryrapport. Ja, nou, het is zo. Er werden eigenlijk naar verschillende kanten gekeken. Dus je hebt grote bedrijven die nemen een initiatief en die doen het zelf. En hier waren we eigenlijk een hele serie bedrijven die samenwerkten. En die dus samen een coöperatie hebben opgericht. Die samen heel dit proces van het Creasolve-proces, wat het hart van de fabriek is, naar de hele inzameling. En eigenlijk het hele concept was voor hun uniek. En ook de manier in de toekomst hebben we steeds meer kunststoffen waar je van de additieven, de toevoegingen en de polymeren, dat je die wil scheiden. Nou, die technologie van oplossen en zuiveren, dat is eigenlijk een trend, een technologie die de komende 10, 20 jaar eigenlijk de moeilijkere stromen die niet gewoon normaal door hersmelten kunnen bereikt worden, zullen ze dus die additieven moeten afscheiden. En daarvoor is zo'n oplosproces een prachtig proces voor. Okay. Dat kun je dus ook doen voor ABS en HIPS bijvoorbeeld van de televisies. Ook daar zitten vlamvertragers in. En wil je dus weer terug een schoon ABS en een schone polystyreen HIPS voor nieuwe televisies maken. En je gebruikt dit proces. Ja, dat is prachtig. Ja, helemaal goed joh. Zeg, nou hadden we nog een filmpje, dacht ik, over animatiefilmpje nog? Ja. Oké, kunnen we nu even starten dan? Laten we even kijken. Ja, we hebben een animatiefilmpje laten maken om eenvoudig uit te leggen wat polystyreen is. Nou, je ziet polystyreen, piepschuim zijn bolletjes en die worden gebruikt eigenlijk in verpakking en isolatie. Nou, het belangrijkste is de isolatie in huizen, maar als je praat over verpakking, dan zie je dus de televisie die je thuis koopt en uitpakt, dan komt daar in feite verpakkingsmateriaal uit. En dat verpakkingsmateriaal dat gaat normaal ook naar de gemeentelijke inzamelingen. Nou, als je dus een huis hebt, dat heeft dus 60 jaar lang het piepschuim en styrofoam als verwarming en koeling in de zomer. En dat gedurende 30 tot 50 jaar. En uiteindelijk moet je dat afbreken en dan kun je zelfs daar weer opnieuw recycleren. En omdat er een vlamvertrager in zat, wil je die dus nu afscheiden. En dat doe je dus tijdens eigenlijk in de polystyreenloop plant. We hebben onze hele fabriek eigenlijk in een 3D-model gemaakt. En je kunt dus zien hoe het hele proces werkt. Je kunt het ook zien eigenlijk op onze website. We hebben een website polystyreenloop.eu. En eigenlijk uiteindelijk uit de fabriek komt er dus schone polystyreen, die net zo zuiver is als nieuwe. En met de broom kunnen we weer terug de gebromeerde vlamvertragers maken. Een volledig nieuw gebromeerd polymeer. En dit is dus de fabriek zoals die aan het einde van het jaar gebouwd moet worden. Geweldig. Ik heb ook op jullie website zitten spieken natuurlijk. Iedere maand laat je een droneopname maken. Ja. Hebben we daar ook een filmpje van? Dat hebben we wel, maar je moet voorstellen, we hebben een jonge student. Ja? Die is ongeveer even enthousiast als ik en ook zo enthousiast als jullie team. En die komt dus elke keer als er nieuwe dingen komen, dan kun je dus dingen in perspectief zien. Dus ik probeer zoveel mogelijk de bouw van de fabriek bij de mensen te brengen. Dus we hebben ook een timelapse camera. En elke keer als er belangrijke dingen zijn, dan maken we dus eigenlijk filmpjes. En dat wordt dus eigenlijk aan de leden gedeeld. En we hebben er ook een filmpje van. Ik weet niet of dat klaar staat. Nee, dat denk ik niet dan. Okay. Misschien dat ze het nog aan toe kunnen voegen. Lijn, voor jou het laatste woord. Van waar die passie? Even nadenken. Nee, die passie heb ik altijd al gehad. Ja. Ik heb altijd graag gebouwd en opgestart.
als iets eenmaal draait en werkt, dan kan iedereen het doen. Maar er zijn niet zoveel mensen die dat kunnen. En alleen kan je dat niet. En als je dan ook nog iemand vindt die ook gepassioneerd is en je kunt dat samen doen, dat is geweldig. En we hebben een team, polystyreenloopteam. Er zitten nou een 7, 8 mensen in. Die zijn ongeveer allemaal even enthousiast als ik. Er zijn erbij die zijn nog enthousiaster. Dus met enthousiasme hou je dus eigenlijk de boel draaiende. Ook al duurt het soms jaren langer dan je normaal gesproken zou verwachten. Nou, dat was een mooie afsluiting. Dan ga ik nu de kijkers bedanken en jou ook natuurlijk. Beste kijkers, nou dit was toch wel eventjes een kers op de taart wat betreft circulair ondernemen en ook economie natuurlijk. Ik hoop dat er mensen zijn die bij jou komen solliciteren, Lijn. Dan, welkom. En na april dan gaan we toch even gezellig samen zitten, denk ik. Hè? Zeker. Proost. Proost.